Het is maar een wierte boel en ze zullen het voorlopig ik verbluwen echt juist. En we hebben in het weekend ik nog kans op storm. Ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht bewolking, ruim, lichte ruim. Vooral het tweede pad van Nieuwentijd. En vannacht kan het soms stevig ruinen, terug een buiig karakter. Temperatuur 9 graden, wind zuid-zuidoost, matig ontkrachtig. In het kustenwaardgebied kan de wind zelfs hut worden, hield ik voor op het eerste maar. Morgen in de betide maandtijd een stevige wind uit het noordwesten waai. Oedai vierders eerst ruimwetter, in de midden het droge waar en een temperatuur om bij de 12 of 13 graden heen. In de midden een zuid-zuidwestenwind die het matig ontkrachtig is en staat er gewoon alles even hutwerk in het kustenwaardgebied. En dat brengt me bij morgen en nacht steeds maar de nacht op naar snijn. Dan hebben we ruim, buiig waar, een protte wetter, maar we hebben kans op storm uit het zuiden en het zuidwesten. Je had alleen nog van het kustenwaardgebied. S'nachts hebben we dan een west-zuidwesten storm in het kustenwaardgebied staan. En als ik het oer dat waardtype heb, dan heb ik het oer zwieren windstitten en die vind ik plak op het verste loon mijn hudde ontstormig wind. Een roeg waardtype. Dan terug naar het waarbeeld van snijn. We hebben snijn eerst het ruimwetter, letten nog een paar buien, misschien wel mijn kans op tongen. De zinnen had het dreig en de temperatuur al boven 12 graden. En ik zei het al, eerst nog storm, maar let op het uit komt het, in de midden neemt de wind vlug gauw. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch, manje en tiese petiten ruim en staan 10 graden. Waasje, buien, zinnen en staan 11 graden. En daar blijft het ik bij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.